Als de Heerenveen-selectie aankomt bij het Spielershotel in Lissabon, had trainer Trond Solliet als eerste zijn koffer te pakken. Solliet is een beetje hastig. Oer zit er nog een laatste training op het programma. En dan moet er ook nog naar de persconferentie. En op die persconferentie krijgt er vanzelfs vragen van journalisten over een ploeg, Vitória Setúbal, die het eens nog één grote onbekende vorm is. Both teams have more questions before the game than after the game. En zo hier trainer Trond Solliet voor de pers nog volle meer clichés. Zo is deze. In voetbal, everything is possible. Een goed resultaat is als wij kan winnen, is het super. Als we gelijk, is ook heel goed. En als we verliezen, moeten wij zelf scoren. Ja, want de 0, ik bedoel, die is heilig lijkt mij. Heilig, niks is heilig. Het is enkel Jompel Maria. Alleen nog Jozef en Maria. Na de persconferentie is er voor Trond Solliet even de tijd om na te denken. Wat wordt de opstelling? Tovert hij in Vitória Setúbal nog een verrassing uit de hege hoed of bloot alles bij hetzelfde? En hier moet het dan alweer gebeuren. In het José Avelade stadion met Heerenveen beziek een goed resultaat deel te zetten. Setúbal is één grote onbekende, maar oorsom hield eens hetzelfde. Want Portugese journalisten hebben amper van Heerenveen jet. I know Heerenveen win 2 years ago to Vitória. Just it. Yeah, that's all you know about Heerenveen. Yes. Yeah. What do you know? The same. And that's it? Yes. You know any player of Heerenveen? No. Tijdens de laatste training is nog altijd net duidelijk in hokker opstelling trainer Trond Solliet zijn ploeg Spilielittesil. Het is een rekendien en het rekendien zit potdicht. De training wordt trouwens overwerken in een leeg Avelade stadion en op de dag van de wedstrijd zal dat naar alle gedachten net volle oors wezen. Lissabon rint nog net echt warm voor het treffen tussen Vitória Setúbal en Sportclub Heerenveen. En dat is trouwens ook net zo vreemd, want in deze stad met oorlog miljoen inwoners ben je of voor Sporting Lissabon of voor Benfica. Dat binnen de twee grote clubs. En als we de twee grote Portugese sportkranten erbij pakken, Record en Abola, dan gaat het vanzelfs vooral over Sporting Lissabon en Benfica. Pas op pagina 33 zien we iets van de wedstrijd Vitória Setúbal tegen Heerenveen. En komt trainer Trond Solliet ook aan het woord. En die zei dan, we komen hier om een goed resultaat deel te zetten. We komen hier om te winnen. Maar dat is alles in deze twee grote sportkranten wat het te vinden is over Heerenveen. Het zei ik wel genoeg dat Vitória Setúbal er net in slag is om de televisierechten te verkopen. En daarom is er helemaal geen enkel fragment te zien op welke stuurder dan ook in Portugal en ook in Nederland. Als zullen wij vanzelfs ons best doen om toch nog maar wat beelden waarom te komen, waarom naar Friesland. Om zo'n uren, 2 uren voor aanvang van de wedstrijd, gaan de spelers naar het stadion. En dan is het duidelijk dat deze man, Leslie Vellinga, de verrassing is in de opstelling van trainer Trond Solliet. Vellinga maakt het zijn debuut in het eerste van Heerenveen. Om 7 uur hadden we een wedstrijdbespreking en in één keer zag ik mijn naam op het bord staan. Ja, hoe is dat? Ja, het is geweldig. Het is een enorme wedstrijd, de UEFA Cup en ja, het is gewoon fantastisch. Ja, wat zei de trainer eigenlijk tijdens die wedstrijdbespreking? Opeens zie je je naam, maar dan komt ook nog de taak natuurlijk die je moet uitvoeren, wat erbij hoort. Klopt. Ik moest gewoon, ik was de buitenste middenvelder van de 5 en ik moest gewoon de hele linkerflank bestrijken. Leslie Vellinga is dus de verrassing. Maar ook opmerkelijk is dat Michael Dingsdag, nevens trainer Solliet, toch geen echte verdediger, weer op een nij centraal achterin zit. Eerste kans van de wedstrijd is al na 2 minuten voor Heerenveen. Dit is Pranjic, maar zijn bal wordt toch Robson van de line hellen. Dan in de 23e minuut de stekpaas van Pranjic. Vellinga doet eens alles goed, maar Roy Berends krijgt de bal er net in. Wordt goed verdedigd door de Portugezen. Setúbal had 4 Brazilianen in de basisopstelling. En dit is er één van, Leandro. En wat een geweldig schot van Leandro. Grootste kans voor de Portugezen. Het schot van Leandro spot uit in op een lotte. Dan de tweede helft in de beginfase. Het initiatief op een nij voor Heerenveen. Pranjic met een kopbal. Maar daarna binnen het weer de Portugezen met de romte bij Lionel en een prima redding van Brian van de Bussen.
Setúbal is een stugge ploeg, maar als ze de rond te krijgen voor een counter, dan ben ze gevaarlijk. Sa Agier, met Bruno Gama, naar Janicio en het doelpunt. Bij de eerste peel Carrijo, ek alweer zo'n Braziliaan. En Jerris naar het loert, een enorm kabaal, maar echt, dat zit op een cassettebandje, want het stadion is zo goed als leeg. Er zitten maar 2412 taskogers in dit stadion, waar er normaal 50.000 mensen in kunnen. Maar wat een lawaai. En dan lijkt het erop dat Heerenveen deze wedstrijd verliezen zal. Maar dan is er Daniel Pranjic jouw de assist op El Younousi. En die zwargt voor de 1-1 eindstand. Een prima uitgangspositie voor de ploeg van trainer Trond Solliet. Dat is een goede uitgangspositie voor de komende wedstrijd. Ja, dat lijkt mij ook. Ik lijkt mij bijna een riante uitgangspositie. Want ja, scoren in een uitwedstrijd op zo'n UEFA Cup treffen, ik bedoel die tellen dubbel, dan sta je bijna al met 1 been in de poolfase. Ja, maar ik heb niet dat ene been gezien. We staan voor de next wedstrijd, niet met de ene been. 7 uur was de wedstrijdbespreking. Wist jij toen al waar jij zou gaan spelen? Voor mijn gevoel wel. Wanneer had jij het gevoel van, ik ga weer een linie terug op mijn vertrouwde stekkie? Van de week toen dat jullie niet op het veld mochten komen kijken. Trond Solliet heeft altijd gezegd, Michael Dinsdag, ik wil hem omturnen tot een middenvelder. Is dat proces dan nu voorbij? Ik weet het niet, maar als de trainer vandaag goed gekeken heeft, dan denk ik dat hij wel tot de conclusie gekomen is dat ik ook daar prima uit de voeten kan. En dat ik daar 2 seizoenen niet voor niets heb gestaan. Ja, maar zeg eens eerlijk, waar ben je nou blijer om? Om de 1-1 uitslag? Of dat jij gewoon weer lekker op je oude vertrouwde stek staat? Sowieso om de uitslag en ook omdat ik vandaag op mijn eigen plek gespeeld heb. Even blij. Ja, allebei, want het is een goede uitgangspositie, ook voor mij, maar ook voor het team en ook voor het resultaat. Dankjewel. Alsjeblieft.